Welkom bij de investment meeting over ESG en obligatiefondsen. Welkom bij het ESG-seminar. Welkom bij het ESG-seminar. Hello, welcome to the ESG seminar. De reden om deze bijeenkomst te organiseren is dat voor aandelen heel veel eigenlijk al wel geland is. Maar voor obligaties is dit eigenlijk hard in ontwikkeling. ESG, green bonds, wordt heel veel gesproken over al deze dingen. Van ja, hoe kunnen die je beleggingen verduurzamen? Maar het is, erover praten is één ding. Maar het om in de praktijk brengen is het twee. The green bond market is still at its early stages. It really was initiated 3 or 4, 5 years ago. Er zijn 3 verschillende categorieën. Bij green bonds wordt het geld echt apart gezet voor alleen milieuvriendelijke projecten. Bij social bonds wordt ook het geld apart gezet, maar alleen voor projecten waarbij bijvoorbeeld werkgelegenheid gecreëerd wordt of waarbij het geld gaat naar projecten om gender equality te bevorderen. Dus echt sociale projecten. En sustainability bonds zijn een combinatie van beide projecten. Maar wat ze in ieder geval met alle 3 met elkaar als overeenkomst hebben, is dat het geld echt gescheiden wordt van de rest van het bedrijf en er wordt achteraf over gerapporteerd. That is why with green bond funds we are really able to target a 1.5 degree plus 1.5 degree scenario, which is the most ambitious scenario that we have today, and at the same time the most realistic scenario that we can achieve if we want to limit the effects of global warming. And green bond funds are really a good way to achieve it, because as you are able to choose the use of proceeds and behind it the projects that we want to finance, you can really focus on renewable energy, energy efficiency, but also on clean transportation, green buildings and other eco activities that are really benefiting to the climate in the end. Maar wij denken wel dat het heel logisch is als je inderdaad echt een actief ESG-beleid wil voeren en dat echt duidelijk wil implementeren, vooral naar je stakeholders toe, om te laten zien dat je echt wat doet aan klimaatverandering. Ja, dan is green bonds een hele logische en ook makkelijke keuze eigenlijk, want het is ook liquide. Qua yield of rendement geef je eigenlijk niks op, want het heeft een vergelijkbaar rendement als een gewone obligatie. Dus ja, in onze ogen is er eigenlijk geen reden om het niet te doen op dit moment. Wat belangrijk is green bonds is niet het doel op zich, vinden wij. Je kan ook het bereiken door andere obligaties in je portefeuille op te nemen, die op een vergelijkbare manier ook bijdragen. Alleen dan is het wel heel belangrijk om het bedrijf of een land helemaal te doorgronden en daar een score aan te verbinden. Wij doen dat met de ESG-score en soms zie je dat de ESG-score van een bepaald land of een bedrijf soms wel hoger is dan een green bond, omdat zij eigenlijk hun hele bedrijf, hun lijn inzetten voor duurzame doelen. Ik denk wel dat deze markt echt veel meer gaat groeien. Dat het echt een mainstream product aan het worden is, misschien nu al is. Je zult altijd verschillende kleuren groen hebben, dus je zult altijd green bonds hebben die een grotere impact hebben bijvoorbeeld dan andere green bonds. Maar dat het een mainstream product gaat worden, ik denk dat een feit is. Ja. Dus we hebben niet een specifieke green bond portefeuille, maar een portefeuille waar we zowel green bonds, maar ook andere duurzame namen inbrengen. En dat betekent gewoon dat voor een heel grote groep beleggers dat het beschikbaar is. En dat betekent ook gewoon dat je je rendement en je risico op een gelijk niveau kan houden. But we really felt the need to develop a methodology that for Mirova really ensures that we have a good impact in the end. So we built our methodology around 2 or 3 principles. The first one being to be able to measure the quality of the use of proceeds raised by the green bonds. This requires expertise, specific expertise per sector, per activity, per geography.
The second element on the methodology that we have is a close look at the reporting that green bonds issuers are providing. This again helps us to have a good idea of the final impact which is achieved by the green bonds. Dus de eerste conclusie is eigenlijk gewoon voor ESG en obligatiefondsen in Nederland, er is gewoon keuze. Hoeveel van deze beleggingsfondsen zijn er eigenlijk? Nou, dat was eigenlijk de reden om dat te gaan onderzoeken en er een bijeenkomst aan te koppelen. Wat we gevonden hebben is dat we 70, bijna 80 fondsen in Nederland beschikbaar zijn. En dat gaat dan van IMD-fondsen in opkomende markten naar staatsleningfondsen, Europese staatsleningfondsen en corporate bondfondsen. Wilt u meer informatie? Hier kunt u meer informatie vinden, de presentatie en ook de Excel-lijst met alle ISIN-codes van de 79 beleggingsfondsen die we in het obligatiegebied hebben gevonden die een ESG doen.